En dus vinden we de echte ijsziekers net op het laan, maar in de score. Ja, dat is net best. Want ik zit hier nou te eindelijk vlechten. Ik hier natuurlijk iets veel wezen, maar nou. Wanneer had je heel maat binnen en ja, er binnen lippen in het laan, dan moet je elk in het laan wezen. Maar goed, het vriest alle nacht nog en weer van de morgen wiet van de sneeuw, hoe nergens wordt te praktiseren. We moeten zien of we op morgen manier dus tijd omkrijgen. Zo zal het bij een protte ijsziekers gaan. Het is op het stuit viersen te kort voor de lippen om bij de eerste list te beginnen en dus is het stil in de grijden. Ze horen hun nog wat in, om het zo maar te zeggen. Die is wel wakker drok in de loft, maar de wiefkes die maakt ze nog net omstalten om daar echt werk van te maken. Vroost, dat houdt het oil is een zin. Het onbod fretten, want dat is eigenlijk bepalend voor het eerste oil in dit land worden. En als de winter weer wat onhelpt, dan wordt het een dreig verhaal. Dan kan het wel eens heel laat worden. Ben je daar bang voor? Ja, aan de ene kant wel. In 1969 gingen we de eerste Frieske ooi op 31 maart. En als die winter echt weer invalt, dan gaat het die kant weer uit. En dan komt de deadline van 1 april wel heel dichtbij. De groot had intussen, naast het einde koevlechtje, nog wat orenklusjes voen om de tijd ont het eerste ei trot te komen. Onder Willens wordt het waar goed in de gaten houden, want de dag van het eerste liepei komt hoe dan ook dichterbij. Ik denk, maar een beetje geluk dat er nog snijn. Dat een beetje, ja, de eerste liep die laat eigenlijk altijd naar waar onverwachts een ei, maar snijn denk ik dat er wel eens een ei lezen kan. Vorige week zei ik vreed, dus nou onkomende vreed. Maar als ik de waarsberichten zou zien, dan denk ik dat ik wel eens na je week werken kan. Maar laat ik eerst vreed maar staan. Of wij dan met de groot het laan ingaan en het zinsje erbij is, dan begint het er zelfs een beetje op te liekjen. Zit, daar get ik weer. Ja. Zit, die hij die draait wel weer over de björk. Ja.